Ik denk dat het handig is dat we zometeen even gaan kijken wie waar gaat zoeken. We willen een stuk van het Leeuwardenbos gaan bekijken. Het liefst eigenlijk het hele Leeuwardenbos. Dus de bedoeling is dat wij vandaag echt die paden af willen gaan. Echt goed die buitenranden ook meenemen. Dus echt systematisch met z'n allen echt dat hele Leeuwardenbos door. Op verschillende plekken in en om Ljouwert heen is het weer zocht om de vermiste Raymond Bruinsma van de Westereen. Raymond wordt al zo'n 3 weken vermist. Hij waart voor het laatst in de binnenstad van Ljouwert. Meer dan 100 mensen gingen naar hem op ziek bij het station van Ljouwert en in natuurgebied de Grutte Wiel. Ja, het grijpt mij en mijn vriendin zo aan. We zijn allebei moeder en de kerst komt eraan. We moesten gewoon wat doen, het liet ons niet los. De vrijwilligers zochten op plakken dat Jedder nog net zocht wie en die het ook net bot voor de honger lezen. We zijn natuurlijk ook 3 weken verder. En ik denk dat we de meest logische plekken gewoon ook al nu allemaal doorzocht hebben. Dus ik denk dat je dan ook... We gaan nu gewoon buiten de kaders denken. En buiten de kaders ook praktisch dat proberen om te zetten van... Ja, wat is logisch, wat is niet logisch? De politie wie Jood weer ontziekjen. Zij waard maar politiehoen zocht in de omjouwing van de Vleenbasis. Voor eerst zonder succes.